Wij zijn hier bij Fietslabyrinth altijd hard aan het werk om jou het allerbeste fietservaring te kunnen geven. Dit betekent dat er zo af en toe nieuwe updates uitkomen. Hierbij is wel vereist dat je verbonden bent met het internet. Fietslabyrinth kan je op 2 manieren verbinden met het internet. Heb je een ethernetkabel? Plug deze dan in het systeem en je bent verbonden met het internet. Doe je het liever draadloos? Sluit dan een muis en een toetsenbord aan op het systeem. Zodra je bent aangesloten, ga je rechts bovenin je scherm naar het tandwieltje met instellingen. Dan kies je voor Update. Ben je aangesloten via de kabel, dan zal Fietslabyrinth nu gaan updaten. Ben je nog niet verbonden? Klik dan op de knop Wifi instellen. Zet het schuifje rechtsboven met de muis van uit naar aan. Klik op het gewenste wifi-netwerk en vul met je toetsenbord het bijpassend wachtwoord in. En klik op Verbinden. Wanneer er verbonden staat onder de netwerknaam is het gelukt. Je kan nu in het menu weer terug naar Update en je zal zien dat er online staat. Alles werkt nu weer naar behoren. Fietsen maar!